Het gaat net goed met het klimaat en de fossiele brandstoffen raad je op. Daarom had Europa hem zelfs ten doel gesteld dat 14% van alle verbruikte energie doorzaamwezen moet in 2020. Wienenergie levert een wichtige bijdrage aan het uitvieren van deze doelstelling. Om dit te realiseren is onder andere het project Windpark Friesland ontwikkelen. Dat is hem. Dit is de warmtepomp. Die transporteert water de groen in en het komt weer om. En het verschil in temperatuur, dat verschil helpt eruit en slaagt erom in warmte, in energie. Ja, dit is het squallen en het dwarpsvoer met een gymnastiekzaal erbij. Wat heb je hierin investeerd? Alles melk zitten we nu op zo'n €140.000, zo'n beetje denk ik. En dat zit dus in panelen, in zonnepanelen, zonnecollectoren, lees het er nog op. En de warmtepomp zit er ook bij in. En extra isolatie. Het is heel goed geïsoleerd dit gebouw. Nee, je kan toch hele mooie dingen doen met de opbrengsten van de wien. Payem heeft ongeveer 600 inwoners en nou, wij krijgen nu eerlijk zo'n €20.000 binnen, denk ik. Ja, het is altijd mooi gezegd dat die molens draaien. Zeker dat het zo hard waait. Ja, je ziet je al binnenstremen, of net? Nou, ik wel eens blij dat het wien stil is. Hè? Nou ja, die fusie staat toch wel redelijk tegen bij de plaats. Dus ja, je hebt ik de lessen ervan helemaal als het haast wien stil is, zeg maar. Dan is juist om 7 nog het beste. Payem hier ik al vanuit het begin, zeg maar. In het begin jaren 90 die ik een lietse lagerwijmolen bij het dorp staan. Dus mensen is vregen van waar ik mooi investeren in die molen. Nou, daar kwam wat rendement uit en dat konden we besteden aan lietse dingetjes in het dorp, zeg maar. En toen de zicht weer dat wij opschalen konden, toen win de laatste certificaathouders ik al uitbetalen. En toen is het een stichting geworden, Stichting Dwarpsmolen Payem. Die molen wilden we graag opschalen, maar er waren wat restricties hoor, want de afstand tot Wenningen moest meer wezen dan 300 meter. En dat verliet de dwarpsmolen niet aan, dus er waren er meer molens hier in de omkrieten die ten het aan die eisen voldaan konden. En toen ben die partijen naar elkaar gestapt en die hebben machinaal het Azon-project gerealiseerd. Binnen 4 mooie molens tussen Surg en Wietmassum. Kwaanwiet, Woens, Skraat en Surg, die hebben het zicht erop. Die delen mooi in de opbrengst van Wienmolen Payem.